Ja. We hebben een hele gave band staan. Hebben we elke dag, vind ik trouwens. Maar ik ben elke dag weer trots op dat we zoveel kwaliteit hier in onze knusse huiskamer hebben bij Debbie en haar man op Radio West. Ja, daar ben ik ook een beetje trots op. Ja, hè? Hey, en wat me opviel, Kiki, je speelt samen met je vader in een band. Ja, klopt. Hoe is dat? Ja, geweldig. Heel toevallig hadden wij laatst ook een vader en een dochter. Dat vind ik echt zo bijzonder om samen te spelen, lijkt me. Wacht, ik ga even naar de drummer, want dat is de papa van Kiki. Wanneer kwam je erachter dat Kiki een strot had? Bij de geboorte. Even serieus. Ja, nee, serieus, dat bleef beschreeuwen. En toen een jaar of vier was ze druk aan het zingen met een nepmicrofoon. En op de achtste ging ze kinderkoortjes in. En rond de tiende ging ze lessen nemen. En op de twaalfde, dertiende, toen speelde hij met mij mee met een andere band. En als background deed ze wat mee. We dachten, weet je wat, rond de 16e, we gaan dus een band beginnen. Schuiven er gewoon naar voren, want het is wel een echte frontwoman, hè? Ja, dat klopt. Het is een rockbitch, om even zo te zeggen. Zo, ja. Het zou je vader zijn. Ben je trots op haar? Ja, reuze trots. Ja, echt hartstikke voorrecht om met haar te mogen spelen. En dat het allemaal zo goed gaat. En dat we leuk met een goed team de muziek kunnen maken die ons boeit. Ja, ja. Helemaal te gek. Nou, je spelen covers, als ik het goed heb begrepen. En wat gaan jullie vandaag spelen? We gaan een uptempo nummer spelen. Het heet Fire van Sherry Williams. En een langzame ballad, ook van Sherry Williams. Will You Still Love Me? Oké, maar eerst een beetje een uptempo. We gaan eerst het langzame liedje. Eerst het langzame? Ja. Nou, dan ga ik rustig zitten. En ga ik rustig de tijd nemen en van jullie genieten. Kiki Blues. Kiki Blues. Will you still love me when my hair turns gray? Will you still love me, or will you just walk away? Will you still love me when I get a little plum? I wonder, will you love me as much? I always love you. Even when you are gray, I always love you. When you don't have a word to say, I always love you. I never walk away. I always love you just the same. Yeah. Still love me when I start to age? Will you still want me when my looks begin to fade? Will you still want me when I walk off the stage? I wonder, will you love me this way? I always love you because you define a winter. I always love you because you ain't seen in my mind. I always love you, Daddy. You will always be there. I always love you just the same. Don't you leave me, baby. I always love you just the same. Yes, I will. Yes, I will. Kiki Blues heeft hier net in de huiskamer van Debbie en haar mannen een onwijs gaaf nummer ten gehoor gebracht. Een cover, want jullie spelen covers. En Kiki,
de band is om jou heen geformeerd, mag ik wel zeggen. Jullie zitten ook in de Clash of the Cover Bands. In september gaan jullie strijden. Nou weet ik, wij hebben hier ook een band gehad die imitaties doet, covers doet van Pink Floyd. Flink, uit Katwijk. Ja. Ook onwijs gaaf. Hoe gaan jullie die strijd aan? Ja, door gewoon te knallen. En wat ga je zingen dan? We doen een paar bekende nummers. Dus zoals een paar van James Brown. Maar ook een paar nummers die gewoon heel erg lekker in het gehoor liggen. En niet zo heel erg bekend zijn. Maar toch, het swingt gewoon. En je ziet het publiek het heel snel oppakt. Ja, want je moet het publiek waarschijnlijk bespelen. Ja. Maar dat gaat zeker lukken. En ga jij zelf nog swingen? Ja. Hoe doe je dat op die gigantische palen waar je op staat? Ja, dat is oefening. Het is gewoon een paar keer dat je het bijna denkt van ik val. Maar daar blijf je scherp van. Dus, je zou het een keer moeten proberen, Demi. Ik sta hier op mijn platte sandalen en ik vind echt, ik heb respect hoor. Hoe hoog zijn ze? 15 centimeter. Nou, daar staat ze dus gewoon op te zingen alsof het niks is. Wat gaan jullie nu spelen? Fire. Van? Sherry Williams. Ik ben heel benieuwd. Kiki Blues. Rock and roll.